Dat Oostenrijk gevoel, is dat te omschrijven? Is het zingen hier mooier dan bijvoorbeeld thuis? Het zingen is denk ik hetzelfde. Alleen de sfeer eromheen. Je bent de hele dag samen met de artiesten, met de fans. En lekker in de sneeuw, in de buitenlucht. Nou, ik zie me nu nog niet in Nederland zo lekker in het zonnetje staan. Ik weet niet hoe het weer is, maar voor mij is dit het 7e jaar volgens mij. Ik heb het niet helemaal, maar ik dacht 7e jaar. Ik sta ook wel eens in Kirchberg. Maar ik ben natuurlijk, voordat ik hier überhaupt kwam, wel eens op wintersport geweest. Zillertaal Arena, Genlos en dat gedoe allemaal. Maar ik vind het hier fijn. Ik ga hier ook niet meer weg. Ik ga hartstikke goed. De nieuwe single die ligt klaar. Ik weet alleen niet wanneer die uitkomt. Er zijn een paar dingetjes waar wij nog niet over mogen praten. En daar wachten we even op. En als het goed is, dan ga ik in juni, dat is allemaal nog een beetje, het is nog niet helemaal zeker, een feestcafé beginnen. Wie, jij? Een feestcafé? Ja. En dan achter de bar staan? Nou, niet achter de bar, maar ik ga het wel een beetje regelen allemaal daar, ja. Waar zo? In Doetinchem. En dingetjes waar je niet over mag spreken. Je noemt het wel even. Tipje van de sluier. Nou, er loopt een programma op SBS 6. En daar zijn natuurlijk heel veel Nederlandstalige artiesten mee bezig, waaronder ik ook. En ja, dat wordt allemaal heel spannend. Wanneer is dat te bekijken? De eerste aflevering is 29 maart.